Bij het iepenjen van de kering komt het wetter van de Linde in de polder van Wolvergeer-Zuid omheeg. Daardoor is er meer wetterberging en minder verdroeging. Deze diepe kwelpolder luts wetter uit de omliggende natuurgebieden. Het Frieske Geer is wiers met de maatregel. Nou, het is haast een prachtig gebied van wettervogels en ruit- en moerasvegetatie. Dus zowel voor flora en fauna smiet het een heel soort op. Doordat hier een hege wetterpeil komt in de toekomst, zit het hele gebied ook minder verdroegje. De plannen van Wolvergeer-Zuid binnen van 2015. Toen wisten ze nog net dat verdroegend veen CO2 uitstoot en dat je terug het onder water te zetten CO2 verminderen kunnen. Nee, en dan zie je toch hoe verschillende dingen bijeenkomen. Hè. Toen ging het vooral om natuur, verdroging tegengaan, waterberging. En in feite zie je nu dat die functie van dat CO2 verminderen, dat erbij is gekomen. Dus het is in feite goed voor een heleboel doelen wat we hier doen. Dat die al blikken bij 2 orenpolders in de Lindevallei. Er binnen tal van belanghebbenden. De rooidomp, de bruine kiekendief, de purperrieger en de wetteral, die krijgen een prachtig plakje. Dat hebben we zo'n kwart ik constateren kunnen in de Katspolder. Die soorten die ik zo krek opneemt, die zijn er al hier al aanwezig. Dus we verwachten net oors dan dat die hier komen. Nog orenbeesten? Nou ja, de otter bij Nameno, die is ik een aantal jaren in het verleden weer herintroduceerd en die had je een prachtig gebied.